Vrijdagavond was er tijdens Zomer op het Plein Jazzcafé met Deborah J. Carter. Deborah, bekend om haar warme podiumpersoonlijkheid in virtuose stijl, werd geboren in Amerika en groeide op in Hawaii en Japan. Door haar veelzijdigheid voelt ze zich thuis in zowel mainstream jazz als eigentijdse crossover projecten. Samen met de initiatiefnemers van het Jazzcafé in de Vest, Mark Schenk en Casper Kalf, maakten ze er op het Canadaplein een mooie jazzavond van. Welkom bij Zomer op het Plein. Voor de mensen die ons niet kennen, zal ik even snel vertellen wat wij doen. Wij, Casper, dat is Casper Kalf op de contrabas trouwens. Geef hem maar gelijk een mooie warm applaus. Wij organiseren 4 tot 5 edities per jaar aan jazzconcerten daar bovenin in de Pleinzaal, die hele mooie zaal van het theater. En die zijn heel succesvol en toen hebben we een beetje als extensie deze zomer een kleine editie erbij gegeven. Mag ik een heel groot applaus voor Deborah Carter. Hallo allemaal. Goedenavond. Zoals Mark heeft gezegd, we gaan een feestje hiervan maken. We gaan beginnen met een mooi nummer van Bobby Timmons, Monin. Maar die arrangement van Carl Jarrus is een beetje anders. Yeah, we moanen van de monin. All the fall from trapazine. Lots of losing got to be. Every morning from the morning. Every evening finds me. The shadow.